We willen dit feest vandaag graag met u allen vieren en we zijn ook blij met het grote enthousiasme waarop er gereageerd werd op de uitnodiging. Het is zelfs zo dat we helaas ook wat mensen teleur hebben moeten stellen, maar in ieder geval, u bent hier aanwezig en dat is heel fijn. Mede namens het bestuur en de medewerkers van het Indisch Herinneringscentrum wens ik u een inspirerende middag. Het moet een kwaliteitscentrum worden, is gebeurd. Een kwaliteitscentrum waar alle feiten zijn. Dus alles wat je moet weten over die Tweede Wereldoorlog in Nederlands-Indië. Zodat in ieder geval ergens al die getallen zijn. Alles wat je moet weten en wat je nooit mag vergeten, maar waar anderen ook later niet van kunnen zeggen. Oh, viel eigenlijk wel mee of dat was er ook alweer. Nee, één plek. Die moet er zijn en die moet er blijven. Het eerste lustrum. Ik zeg met nadruk het eerste lustrum. Want er zullen vele volgen. En over 5 jaar, als we dan een tweede lustrum hebben, dan zullen we hopelijk terugkijken op weer een aantal ontwikkelingen die sinds nu dan hebben plaatsgevonden. Het gaat om de Tweede Wereldoorlog, maar ook om de tijd daarvoor en ook om de tijd daarna. Het is niet alleen de Tweede Wereldoorlog, het is een hele geschiedenis vanaf het begin tot de decolonisatie en de terugkeer van heel veel mensen. Mensen die zijn zich daar bewust van, anderen zijn op zoek naar hun wortels en voor allen is dat belangrijk. En bovendien zal de Indische gemeenschap behoefte blijven houden aan een plaats in Nederland die aan de Indische geschiedenis is gewijd. Het verhaal van Indië is het startpunt. Maar ook herinnering delen en als ontmoetingscentrum functioneren, dat herinneringscentrum. Een herkenbare plaats die hopelijk in de toekomst nog verder wordt uitgebouwd. En daar gaan we voor. Wie een ander verdedigt, riskeert zelf een klap. Een dag in de brandende zon op appel. Geen water, geen voedsel, dan leer je het wel. Laat je woede en angst maar bedrijven. Mens durft te kruipen. Blijf niet te lang stilstaan bij een andermans leed. Want de rot sneller weg, wanneer je niet spreekt. Mens durft te stelen. Denk niet in gradaties van goed en van kwaad. Want wie zijn gedrag de ander achterlaat, die vraagt erop om en gaat daarom je gang. Het is ieder voor zich, wees niet schuldig of bang.
alsof je iets ergs hebt misdreven. Zo moet je leven. Fantastisch. Dat Indische Herinneringencentrum en ik heel erg, erg veel gemeen hebben. Ik ben, denk ik, zolang als ik publiceer, ook al is het niet altijd zichtbaar geweest, bezig geweest met herinneringen van Indische mensen. En ik heb geprobeerd het onzichtbaar zichtbaar te maken. Al die zwijgende Indo's, die dachten dat ze er door niet over te praten, dat ze gewoon verder konden leven en ja, een nieuw bestaan opbouwen zonder gehinderd te worden door alles wat ze hadden meegemaakt. Dat hadden ze toch fout gezien, want zoals nu net in muziek, je hoeft maar bepaalde klanken te horen en de emotie komt naar boven. Er hoeft maar iets op televisie te zijn, over de radio of een paar, soms zijn het maar een paar woorden ergens in een krant of in een tijdschrift. En die emoties die ze dan ook nog best wel goed oppervlakkig weten te onderdrukken, die zijn toch door hun kinderen en kleinkinderen altijd herkend. Ook al gingen ze door voor een zwijgende Indische mens. Zuurkool! Ik dacht, ze geven ons bedorven kool!
Ja, mijn opa en oma zijn allebei al overleden. En op een gegeven moment moet je dan het huis leeg halen. En in een kistje, ander kistje dan waar die handgranaten in zaten. In dat kistje vond ik de volgende brief. Dag lief, ik hoop dat je deze brief ontvangt. Want het gaat goed met mij. Zo goed met mij. Maak je geen zorgen, ik weet, de dag dat wij weer samen zijn, kom dichterbij, steeds dichterbij. Was blij te lezen dat alles goed is, en natuurlijk dat je me zo mist.